IJzerhalte is al 30 jaar met passie een toeleverancier naar horeca, lokale horeca en naar particuliere klanten die houden van lekker eten. Voornamelijk groente en fruit, dus het AGF-product en dat door alle seizoenen heel diep en heel breed. Niks is te gek waar het ook vandaan komt op de wereld. Wij werken samen met de IJzerhalte omdat als kok heb je iemand nodig die je inspireert. Je hebt iemand nodig die je af en toe opbelt en zegt van ik heb hele mooie verse morilles, mooie asperges, kan je er iets mee? Een andere is iemand die altijd op zoek is naar het beste en het mooiste product. En hij inspireert me, hij prikkelt me en daarom werken we graag samen. Ik ben Frederik van Tricht, ik ben de derde generatie kaasrijper. We zijn gevestigd in Antwerpen, leveren vooral restaurants in de Benelux. We rijpen kazen uit 15 verschillende landen in een van onze 10 verschillende rijpingskamers. We werken al 25 jaar samen met Tout à Fait. Ik ben zelf al 23 jaar actief in het bedrijf, dus ik heb het begin niet geweten. Daarvoor was het mijn vader en daar zijn we heel trots op. Ik werk samen met Van Tricht bij Tout à Fait omdat ik altijd op zoek ben naar mensen die met liefde met hun vak bezig zijn, met hun product bezig zijn. En Van Tricht is daar echt het voorbeeld van mensen die echt passie hebben voor hetgeen wat ze doen. We hebben een hele mooie rijke kaaswagen waar we met de seizoenen mee altijd minimaal 25 rauwmelkse kazen van Van Tricht presenteren. Postelhoef is het oudste commerciële wijnbedrijf van Nederland. Mijn vader is hier in 1970 gestart met een eerste aanplant. En dat is heel geleidelijk aan is dat steeds verder uitgebreid naar nu een 20 hectare aan wijngaarden. Hoofdzakelijk hier op de Lauwberg, maar ook nog een gedeelte op de Sint-Pietersberg. Ja, we zijn natuurlijk vereerd dat een zaak als Tout à Fait ook interesse in onze wijn kreeg. En dat is ondertussen al 25 jaar zo. En dat is toch wel mooi als je ziet dat daar als het ware een soort traditie in is ontstaan. 25 jaar geleden zijn wij met de Postelhoef in contact gekomen door een samenwerking aan te gaan, omdat het natuurlijk een heel mooi lokaal bedrijf is. En daar zijn we tot op heden nog steeds heel erg blij mee door hun verschillende aanbod qua wijnen.